Goedemiddag en welkom bij Joert. De verdachten in de zaak Smedema ontkennen alleszins dat ze belutsenwest hebben bij de deur van de 16-jarige Redmar Smedema van Burgum. Dat de Joert blikken bij de rechtszaak. Redmar Smedema verstoor 4 april na een vechtpartij in discotheekclub Q bij Katrebra. De rechtbank boerde hem Joert en ook de komende dagen nog hoe de vraag wat verantwoordelijk is van zijn deer. Verslagjouwer Auke Zelderust, die volgt deze zaak. Auke, wat is daar Joert het meest opvallen? Nou, wat mij het meest opvalt is dat wij nog heel tijd net weten wat er correct gebeurd is in die bewuste nacht. Die vraag, daar hebben wij misschien al heel graag antwoord op hebben. En zeker de familie Smedema, want de heid van Redmar Smedema kwam Joert mij een slachtofferverklaring waarin hij stelde dat ze er een heel soort moeite mee hebben dat de weerheid nog net op een tafel komen is. En hij die impliciet een beroep op de verdachten die farm zitten van kom op jongens, kom op met die weerheid. Maar hij was daarin teleurgesteld, want Joert zijn alle 6 verdachten dat zij niks met de deur van Redmar Smedema te krijgen hebben. Ze hebben misschien wel in je slijn, ze hebben misschien wel in je skopt, maar dat wie zeker net Redmar Smedema gewoon koen hem net in is. Dus zij ontkennen alle ontijgingen en daarmee wordt dit een zaak die het heel moeilijk te bewijzen is. Verslagjouwer Auke Zelderust bij de Ljouwte Rechtbank. En om zijn zoer in Joert meer over de zaak Smedema. Betierde Jestwarm had justejoen en vannacht voor een soort oerles zwargen. Op tal van plakken in uw provincie binnen Biem omwaaid. Op tal van plakken moesten Biem beliersjantje in de Huddewien. De brandwacht moest onder andere in wat Burgum, Snits, de Jouwer en op Skier uitrukken om omwaaide Biemmen en toeken voor te heljen. Ja, het is natuurlijk de tweede of de derde storm al van Nederland in december mooi rekenen. En dat is betiet. Nou, dat komt ik terug de resten van de orkaan Irene. Die zitten in die depressie die dit waar verzwargen had. Verder is in Starum een pad van het decor van een Ipel loftspul voortwaaid. En vanwege de Huddewien binnen Joert de sneltjenesten naar Vlieland uit de Vietnam. Het lijkt erop dat de gemeente Dongeradiel wel geld had voor vaststelling in het documentheater Doc 18. De gemeente onderhandelt met de uitbater van Doc 18 over de toekomst van het theater. Doel is dat er nog deze maand een besluit valt over subsidies voor vaststelling in het nieuwe seizoen. Als de gemeente en de exploitanten aan akkoord komen, is mogelijk ook een rechtszaak tussen beide partijen van tafel. Het kanaaltje De Luts in Gastelaan wordt voor 3 miljoen euro bevaarbaar maken van gruttere plezierboten. De provincie en de gemeente Gastelaan-Sleert betalen de opkrisbeurt. Naast het uitbaggeren van de Luts worden betere onlisplakken online. Het werk begint eind dit jaar. Op 94 jaar hingen ze erin, maar nu zullen ze ook gerestaureerd worden. De vloerdwarren van het Woudagemaal op een lemmer. Een jongetje Sontje waren de dwarren ombracht als extra wetterkering van de Zuiderzee. De sluisdwarren binnen de oosten van Nederland. 94 jaar is een heel skoft en dat betekent dat ze zo vast als een hoes zitten. En het een hele klus is de dwarren eruit te krijgen. Urenlang moet er loske en baand worden om de scharnieren los te krijgen. Het Woudagemaal is wrot erg goed en dus wordt er hoeden werken. De dwarren hebben zo'n de onlist van de oosten die geen functie meer. Maar de historische weerde is grut. Ik doe altijd het vergelijk met een kerkentoer. Het heeft net een functie, maar je let hem net instarten. Het is onderdeel van het monument. Het is werelderfgoed. Het is een rijksmonument. Je wil alles in een goede staat behouden. Het is een wezenlijk onderdeel van het monument en het vertelt ook iets van het verhaal van de Zuiderzee. Bed door moeten je man van restauratie rekenen. Voordat ze er weer inhingen, moeten we dus nog wel een skofje wachten. In Zwichum binnen Joert de opnames begon voor Moordvrouw, de nieuwe politieserie van RTL Fjouwer die hem aanspeelt in Friesland. Wendy van Dijk speelt de haatrol. Op en om de plaats van Boer-Hotse Bos werkt een team van cameramensen, acteurs, loodsmensen en gaan samen terug aan de eerste opnames van Moordvrouw. De 10-delige politieserie moet ook om op RTL te zien wezen. Op tal van plakken in Friesland zal er filmen worden. Zwichum hier de primeur. Het is goed dat we gisteren niet zijn begonnen, want toen kwam het met bakken uit de hemel. En we boffen vandaag. Er staat veel wind, maar met zo af en toe een zonnetje is het wel heel mooi. Het verhaal gaat door een Fries politieteam met een regisseur die een opmerkelijke ompak had. Spelen terug, Wendy van Dijk. Sluiten we met het waar. Joen vannacht dan valt er flink wat regn. De westenwind is krachtig en in het waardgebied zelfs stormheftig. Morgen verhoort er net een heel soort. Er zit een harde wind en uit een trog regnt het ook stevig. Dat bij een temperatuur van zo'n 16 of 17 graden.
Echt jestwaar dus. Ontzaf hier het Frieske Nijs. Om 6 uur is er weer een nijjoerd. Graag onthal.